ben Petra Juliano en welkom bij de Business Boost Wake-up Call voor dienstverleners en zelfstandigen die meer klanten willen aantrekken. Dit is jouw plek voor het bouwen van een prachtbedrijf vanuit je passie en het willen bijdragen aan een betere wereld. Dit keer wil ik het graag hebben over geld. Ja, gewoon geld. Laatst gaf ik training aan Janneke. En Janneke was tot een aantal jaren geleden manager bij een IT-bedrijf. Ze is nu een eigen bedrijf gestart en wil andere bedrijven omvormen tot een social business. Social business is een bedrijf dat winst maakt, maar met die winst laat hij doorstromen naar de maatschappij. En om daar financieel allerlei maatschappelijke en sociale projecten mee te ondersteunen. Ze kwam bij mij voor advies om meer te weten over haar verdienmodel. Maar ze wilde ook graag weten welke verdienmodellen er handig zijn voor het bedrijf waar ze mee voor aan de slag gaat. En daarnaast wilden ze extra kennis opdoen. Hoe ze slimme of een online marketing inzet om haar bedrijf goed in de markt neer te zetten. Tijdens haar training vertelde ze mij, wat vind je nou van geld, Petra? Nou, ik pakte geld uit mijn portemonnee en zei, geld aan zich heeft geen betekenis. Alleen jijzelf kan betekenis geven aan geld. Denk eens aan die reclame van die bank. Hè? Geld stinkt, geld helpt, geld groeit, geld verpest, geld leert, etc. Geld wordt pas goed of slecht. Wat je er samen mee doet. En veel mensen denken bij geld aan hebzucht. Dat is logisch, want met geld zijn heel veel slechte dingen gedaan. Maar dat hoeft toch helemaal niet? Nou, ik kan niet in mijn glazen bol kijken. Ik weet niet of het over 10 of 20 jaar er nog een geldsysteem is, maar nu wel. En het is zo, als jij zuurstof nodig hebt, eten en drinken, om te overleven, zo heeft jouw bedrijf geld nodig om levensvatbaar te zijn. En met dat geld kun je goede dingen doen voor jezelf, maar ook zeker voor de anderen om je heen. Bedenk wel, zei ik tegen Janneke, het belangrijkste is dat je, ja, is liefde voor jezelf, is liefde. En je kunt namelijk goed pas voor je anderen zorgen als je goed zorgt voor jezelf. Denk maar aan het vliegtuig hè, waar ze je wijzen op het zuurstofkapje. Eerst op jezelf stoppen en dan pas bij degene naast je zit. Kortom, met geld kun je hele mooie dingen doen. En kun je bijdragen aan een betere wereld en het verschil gaan maken. Nou, dit was mijn antwoord op Janneke. Ik ben heel benieuwd wat jij ervan vindt. Geef je reactie op mijn video. Vertel eens, hoe denk jij over geld? Hoe denk je over mensen die veel geld verdienen? Vind je het belangrijk om zelf weer geld te verdienen? Sta je dat jezelf toe? En wat zou je met dat geld dan willen gaan doen? Vertel het maar hieronder in de commentaar. En graag tot de volgende keer. En hou van het leven en hou van je klanten. Tot ziens. Bye.